Beppe bereidt. Warme kleen voor alle baan. 1000 kilometer in. Beppe bereidt alle schipjes pleert. Aha. Nou, dat is heel mooi. Dat is heel mooi gelezen. Ik ga proberen. Op een hele brood had een bandje het nog koud. Bandje. Bandje. Ja, Bandje. Kleen. Kleen. Ja, Oh, kleen. kleen. Ik moet een J gebruiken. Kleen. Had zo breide. Ik vond dit heel spannend. En iedereen die kijkt, Emma is geweldig. Ik kan je wel vertellen, ze is streng hoor. En ik hoop dat ik het een beetje goed gedaan heb. Maar het resultaat daarvan, krijg je niet nu te zien. Vrijdag de 25e. Goed? Tot dan.